Ja, man, bro, Jeroba. Gaat ze naar de EMF toe gaan, man? Bro? Ja, man, bro. Of course, man, bro. Oké, man. Bro, I wanna show myself, bro. I wanna show myself. Lekker. Ah, man, bro, wat is het, aan? Ja, blijf mij vragen wat je zijn, mijn bro. Nee, ik is kalm, bro, van mij. Ik is Oh, kalm. gaat ze naar de EMF toe? Wat is EMF? Atlantis Music Festival. Wauw. It's happening on the 19th. Zij ligt. Hij zit op mijn bro, bro. Van waar aan praat zij? Wat ik wil? Wow! Oh, zij steekt moon vandaag. Bro, wat kan zij maken? Wow! Wat is die? Mijn bro, wat is? Kan je zien, mijn bro? We gaan naar de EMF toe. We gaan naar de EMF toe, man. Mijn bro, nou wat is items? Wat is die? Wow! Just Bro, like that. nou wat je mensen bonus gekregen, nou wat je van mij oor vat. Nee. Wat Jordan ook. Dat is Nou, waar naast bro, kom je? mijn bro. Ja, moet nog op je paraat. Waar kom je die man? Wow! Kicks en sneakers. Official. Huh? Kicks en sneakers official. Oh, lappa soes, wat je kan niet. Wat zei die man? Zeg gewoon voor mij. Hij zei Kicks and Sneakers official op Instagram. Op Instagram. In Zo, op ik moet het downloaden. Ja. Nou, moet ik een iPhone Niet downloaden, man, bro. Ze moeten daar kopen. Ja, die man is Oh, dom. Maar dit is maar maar download. Zij is dom, mijn bro. Zo wat download. Nou, ik zie moest ik moet Instagram download, dan search ik voor alle. Ja. Oké. En TikTok, Nee, bro. nee, TikTok. plek. En TikTok. In TikTok. Dat is een leuke spreken. Solid goed. Nou, zeg. kijk hier. Wow. Bro van mij. Just like that. Kan je niet van mij lezen. Jij weet dan een beetje gejaagd. Dan gaat ik hele december. Jij weet dan december. Moet niet waar, De niet, mensen moet krijgen waar, bonus, bro. Moet niet waar, niet. Wat? Ik kreeg naast vast, man. Sinds Nou. ik kreeg naast vast. Ja, maar tikkie, wat is tikkie? Die, Laat zien. Dat gewoon is Jerebasu. Wow! Just like that. Nou, ik is blij voor jou, man, joh. First time. Ik is blij voor jou. Nou, kijk, ik het gewoon. Jullie praten van een party. Wat een party nou? Het is EMF, man. EMF. Tikkie. Moe EMF. Ik heb Als een tikkie moe gejaagd, saving. jongens. Hij is een moe Hey, saving. bro. EMF. Ze moet naar IST. What's up people gonna be there, bro? Who's gonna be Kennis. Kennis. DJ Wakanda. Ik dans. DJ Wakanda. Die kennis. DJ Wakanda gaat ook Wow, alweer. beautiful. Nou. Wow! Oh, ik zie wat kan er nog. Ik zal het plan. Allee. Wow! Aqua, ja, man.